Hallo, leuk dat jullie kijken naar de 9e aflevering van Wist je dat? In deze aflevering gaan we het hebben over een van de populairste en bekendste Disney attracties ooit, Pirates of the Caribbean. Deze Dark Ride bootattractie is geopend op 12 april 1992 tegelijkertijd met de opening van Disneyland Parijs. Wist je dat? Het niet vaak voor is gekomen dat er een Disney film is gemaakt gebaseerd op het verhaal van een Disney attractie. Het succes van Pirates of the Caribbean was zo groot dat er besloten was een filmreeks hiervan uit te brengen. Het komt vaker andersom voor, dat er eerst een film wordt gemaakt en dan vervolgens een attractie. Na het enorme succes van de films zijn nu de bekende personages van de filmreeksen ook terug te vinden in de attractie, waaronder Captain Jack Sparrow en Captain Hector Barbosa. Wist je dat? Tijdens de rit er één scène is waarin wel 70 special effects worden gebruikt. Dit is de scène van het brandende dorp. Deze scène, wat moet lijken op een explosie van een kruidopslag, is tijdens een kleine drop naar beneden en duurt wel geteld 4 seconden. Wist je dat? In het eerste ontwerp van de attractie is gedacht aan een hele andere soort attractie. Deze attractie zou een doorloopattractie worden met wassen beelden. Echter is er na het succes van It's a Small World toch gekozen voor een Dark Ride bootattractie. Wist je dat? Er in één scène van de attractie heel wat losse elementen liggen. De scène waarin Captain Jack Sparrow op zijn schat zit is omringd door zo'n 30.000 losse elementen. Wist je dat? De buitenkant van de attractie in Disneyland Parijs uniek is ten opzichte van alle andere 4 exemplaren over de wereld. Waar je bij de andere exemplaren een mooi gebouw ziet waar je naar binnen gaat, is er bij de versie in Parijs gekozen voor het uiterlijk van een oud Portugees fort, gebaseerd op oude Spaanse posten in het Caribische zeegebied. Het moest lijken of er bij deze versie buiten de attractie al meerdere gevechten heeft plaatsgevonden. Wist je dat? De nieuwe audio animatronic voor Pirates of the Caribbean niet heel gemakkelijk wordt gemaakt. De bewegingen die er gecreëerd moeten worden, afhankelijk van hoeveel, kan weken tot maanden duren voordat het zijn eindresultaat heeft bereikt. De unieke scène in Disneyland Parijs waar je een vrouw en een man ziet zwaardvechten is daar een voorbeeld van. In deze audio animatronics heeft dan ook het meeste werk gezeten van de gehele attractie. Dit was de 9e aflevering van Wist je dat? In de volgende aflevering gaan we het hebben over Ratatouille. Bedankt voor het kijken en tot de volgende video.